Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep. Ja, welkom terug aan de Sportarena tafel waar inmiddels Brian Linssen van VVV is aangeschoven. Daar mag ook voor geklapt weer, ja. En op de achtergrond nog steeds de mensen die zich inzetten voor het Jeugdsportfonds Limburg. Brian, wat heb je met het Jeugdsportfonds Limburg? De beste ambassadeur, maar waarom? Ja, nee, ik hetzelfde als Mark-Jan al zei. Het is geen belangrijk ook dat kinderen kunnen gaan sporten en ook die het moeilijk hebben. Ze blijven gezond. Ze maken vriendjes en vriendinnetjes en ja, het is toch veel beter dan dat ze binnen zitten PlayStation of wat dan ook. Nu hebben wij eens opnames ooit met dich gemaakt dat ze binnen zitten PlayStation. Ja, maar ik had me een voet gebroken, dus dat is wat anders. Dat klopt, dat klopt. Maar wie ging dat vroeger in de ritter dan? Nou ja, ik was volgens mij 3 of 4 jaar stond ik boeit al te voetballen tegen de Moer aan. En ik werd gevraagd om met te komen trainen bij de Kabouters. En ze noemen ze mij nog steeds overigens Kabouters. Mini-Linssen, beste van mij. Ja, precies. Dus ja, dat was voor mij natuurlijk geweldig en ik ben gelijk metgenomen. Ik heb met die broer gevoetbald en dat heb ik ook vaker opgehaald. Die was echt altijd met de bal bezig. Op straat, achterom, op het veldje. Nee, precies. Ja, dat moest ook. Dat ze voetballers weer en hoe ik was komen, dan moest ze altijd met voetbal bezig zijn. En ja. Ik denk dat ze hen allemaal kunnen vragen. Ik denk dat ze bijna allemaal iedere dag met de bal hebben gespeeld. Ja. Nu kennen kinderen, en dat is maar goed ook, waarvan de ouders ik kan betalen nu een beroep doen op dat jeugdsportfonds. Ik weet, jij had het vroeger, zeker na het overlijden van die pap, wat al was zich 1,5 jaar. Jij had het ook niet bereid. En ik mam heeft dat toch maar voor elkaar gekregen om met Tig, Edwin en ook met Patrick overal naartoe te crossen. Nee, precies. En daar heb ik heel veel respect voor mijn man. Dat hij dit altijd kunnen opbringen en het willen doen voor ons. Want zonder mam had ik hier nu niet gezeten. De beste van overtuigd? Ja, daar ben ik van overtuigd. Dan had ik waarschijnlijk nog bij Veritas gespeeld en verder niks. Want als mijn mam niet met was, gewoon overal naartoe. En hem mij niet gegund had, dan had ik nooit het geluk gehad wat ik nu heb gehad. Dus mama als een soort jeugdsportfonds? Nou, absoluut. Zij zien dat die ouders heel belangrijk kunnen zijn in die ontwikkeling in de jeugd. En niet alleen ontwikkeling met opvoeden, maar ook stimuleren dat ze moest gaan sporten. Stimuleren dat ze buiten bij zijn spelen met hun vrienden. En dat is alleen maar belangrijk, denk ik. Heb je ooit een krantenweek gehad of zoiets erbij gedaan om hij begint al te lachen? Dat ik wat zit nu? Nee, geen krantenweek. Ik heb wel vakantiebaantjes gehad en zomervakantie met school. Alleen verder had ik er geen tijd voor. Want ik mag ik vragen wat ze gedaan hebben staan? Ik ben wel heel benieuwd nu. Poorpoten. Poorpoten, ja. Ik heb op de tractor gereden. Dat met alle respect de Polen die wat er werkten, de appelen van de boom af kon horen. En ja, dat is eigenlijk wat ik gedaan heb. Moest ze metgemaakt hebben? Nou, absoluut. Ik ben niet anders dan andere mensen die moeten werken voor hun geld. En ik moet nu ook keihard werken voor mijn geld. Ja, je moet keihard werken voor je geld, maar de best profvoetballer, dus de hubs, een soort voorbeeldfunctie. Zeker als ze dan nog ambassadeur van het jeugdsportfonds bent. Er is een fantastische eerste helft van de competitie. Waar ik durf te zeggen, VVV draait een matige eerste helft voor de competitie. Dat is raar. En na de winterstop, op het moment eigenlijk dat het goed begint te lopen, dus ligt dan nog een jeugdzonde. Rode kaart bij Excelsior. Ja, precies. Maar ja, het was ontzettend dom. Alleen het is nu al verkieken. Misschien 2,5 maand geleden. En toch begin ik erover. En ik heb eigenlijk... En toch begin ik erover, maar ik heb er een reden voor. Want als ze het dom vond, dat weidig, en dat waren ook gelijk te huren en de camera. En toen kwam ze gewoon veel te fors in, maar dan kon je ze niet meer remmen, want toen zocht ze terugtrok. Dus, maar ik zeg het, daar zitten dan al die kindjes die ook als ambassadeur van het jeugdsport, die denken dan, hey, dat is een rode kaart. Werd ze er dan nog met geconfronteerd als ze ergens komt? Want dat is natuurlijk niet alleen best ambassadeur jeugdsportfonds, maar die komt op meerdere plekken met kleine kinderen in aanraking. Ja, zeker werd ik er met geconfronteerd. Overal, hoe is het komt, overal werd over die rode kaart gepraat. 4 wedstrijden gekregen, het is toch een hele hoop. Eerder interview, overal wordt het komt om handtekeningen te delen, om foto's met kinderen te maken, weer terug gepraat. En
Ja, ik had het ook liever niet gehad. Ja, want je bent ontzettend hard gestraft. Nederland die VO-wedstrijden, het elftal. VVV ging in die periode dat ze tegen niet speelde, dus wie gek het ook klinkt, goed draaien. En eigenlijk best ze vanaf dat moment die vaste basisplaats als een van de betere spelers van VVV best kwijt. Nou, precies. En dat was balen voor mij. Dat ik mijn basisplaats kwijt ben. Maar ik ben wel heel erg blij dat ze die 2 wedstrijden gewonnen hebben. Dat geeft aan dat we nu een beetje rust hebben. Dat we in ieder geval... Maar dat is dus net, die rode kaart is al 2,5 maand geleden. De laatste overwinning is ook al 6 weken geleden. Nee, precies. Dat is ook zo. Maar we gaan nu zondag met goede moed naar AZ toe. En wat Mark al zegt, iedereen kan van iedereen winnen. En ik heb er vertrouwen in dat we van AZ kunnen winnen. Maar is dat gewoon dat ze hier zit, dat ze dat moest zeggen? Want VVV en uitwedstrijden is op de Graafschap na geen succes de laatste 2 jaar. En nu moest ze toch naar de nummer 2 van Nederland toe. Is het dan iets wat ze zichzelf in de kop prozen? Of het de groep? Want dan ga je dan ook echt het geluid dat toch wat te horen vindt. Nee, ik denk dat de groep echt het geluid heeft. Anders kunnen we net zo goed thuis blijven en zeggen jongens, we trainen vandaag en morgen en dan gaan we weer lekker naar huis en dan schrijven we maar 3-0 op papier. Maar AZ heeft een hele hoop tikkies gehad de laatste weken. En ze zullen niet meer meedoen om het kampioenschap waarschijnlijk. En ja, voor hun zal het niet fris in de kop zijn. En wij kunnen nu lekker voetballen. We moeten proberen om nog wat puntjes bij elkaar te sprokkelen. Het zou mooi zijn. Directe handhaving wordt heel moeilijk. Direct degraderen, dat zal ook waarschijnlijk niet meer gebeuren. Dus ik denk dat wij gewoon lekker vrij kunnen gaan voetballen en er alles aan moeten doen om proberen iets te kunnen stunten dan. Moest je dan als trainer, ja, nu moest je even op de stoel van de trainer, mocht wel voor een keer. Moest je dan als trainer die laatste 4 wedstrijden gebruiken om dich klaar te spelen voor de play-offs, zorgen dat die automatismes terugkomt? Of moest je toch weer wedstrijd voor wedstrijd pakken en dich iedere wedstrijd ook een beetje aanpassen aan de tegenstander? Nou, ik denk dat we nu meer naar onszelf moeten kijken. Kijken wat is het beste voor de play-offs. Spelers fit houden. Spelers met schorsingen of wat dan ook niet te gek laten doen. Want ik denk dat die 4 wedstrijden op dit moment het belangrijkste zijn voor VVV dan de komende... De play-off wedstrijd. En wie moet VVV spelen in de play-offs? Want sinds Stig uit de basis best spelen ze zonder een nummer 10. Immers met de punt naar voren. Ja, nee, ik wil natuurlijk altijd nummer 10 spelen. En, dan is het aan de trainer of ik daar speel. Maar als het aan mij ligt, dan speel ik op nummer 10. Ja, dat strolt ook wel een beetje uit, moet ik zeggen. Hey, die play-offs, VVV gaat het toch weer redden, hopelijk? Ja, wij gaan het zeker redden. Ja, zeker, zeggen ze. Ja, daar ga ik vanuit. Met dit team. We hebben goede spelers weer gekregen. Danny Holla, Ismo Vosmans, Leuke Bessie. Ja, maar kwaliteit heeft nog nooit in de play-offs de doorslag gegeven ten opzichte van Vechtlust. Nee, dat klopt. Maar dit jaar wel. Ja? Play-offs betekent ook dat ze Danny of Lens Voorjans tegen kunnen komen straks. Nou, dat is mooi. Ja? Mag dat niet doen het van die 2... Fortuna of MVV? Mag het niet doen. Ik vind het leuk om tegen die clubs te spelen. MVV is de angstgegner voor VVV. Ja, dat klopt. We hebben in de winterstop in Turkije hebben we toen ook, toen ik nog bij MVV speelde, gespeeld tegen VVV. Ook met 4-2 gewonnen van VVV. Alleen, ja, dat wil niet veel zeggen. We moeten dan gewoon knallen en winnen. En het zou niet goed zijn voor Fortuna om in de Eredivisie te komen, denk ik. En van MVV, het is ook goed dat ze doorblijven. Dat is maar eerst iets. Hey, trainers moeten ook scherp zijn. Lokhoff is altijd scherp, maar we zagen deze week bij VI-TV dat Glenn de Boek, trainer in het begin van het seizoen bij VVV, dat er ook wel scherp is. Dat zijn nieuwe aanwinst werden daar gepresenteerd met fotovriendin. Van der Gijp zit terecht in die uitzending. Als er nu nog trainer bij VVV was, zou je niet meer zo lang trainen. Dat zou wel op 10 uur willen. Ik weet het niet, ik heb de vriendin niet gezien. Brian, alsjeblieft. Nee, ja, Zeg eens zonder te lachen dat ze die vriendin niet gezien hebt. Nee, dat ken ik niet. Ik heb ze wel gezien en ja. Met of zonder kleier? Ja, maar dan geeft het gerucht dat ze ook zonder kleier te zien is. Ja, dat is wel foto's, best. Foto's. Ik heb het gehoord dat ze inderdaad een model is. En dan
dan heeft het boek het weer goed voor elkaar. Ja. Wie hebt zich ervaren onder de boek? Ja, voor mij was het wel een prettig half jaar. Ik heb voorbereid natuurlijk een topvoorbereiding gehad. 16 keer gescoord, of wie vaak waren het zelfs? Ja, de vrije trap tegen die Spanjaarden heb ik nog op het netvlies staan. Tegen Getafe. Getafe, doen het nog niet zo slecht nu. Nee, precies. En in de competitie ging het nog niet slecht. En ik kreeg heel veel vertrouwen van hem. En dat was heel fijn. Alleen, iedere trainer heeft wat anders. De boek Maar best een trainingsbeest, hè? Ja, als het heel erg goed gaat, dan ben ik echt een trainingsbeest. Ja. Als het wat minder gaat, dus dan... onder de boek dat beveelt wel dat soms 3-4 uur achter elkaar doortrainen. Ik denk dat ik er nu al geluk met heb. Want ik heb nu een heel goede basis gekregen door hem. Alleen op een gegeven moment dan zeg ik ook wel, het is goed geweest voor vandaag. Maar ja, als mij dat beter maakt dan moet dat, dan wil ik dat ook. Ja, absoluut. En wie vecht zich terug in de basis toe? Nou, ik heb maandag met tweede gespeeld, 2 keer gescoord. Voor de tweede krijgt elkaar bij tweede. En ik denk dat ik dan wel laat zien dat ik ook wel bij het eerste toesweer. Want veel meer kan ik er niet aan doen, denk ik. Dicht zorgt ze gewoon door ieder minuut die ze kiest bij het eerste of het tweede die het beste doen dat ze terugkomt in de basis. Tuurlijk, altijd op de training en in de wedstrijd altijd. Ja. Dames en heren, dit was Brian Linssen. Bedankt, Brian. Super. Ik loop inmiddels even naar de bar. Doorsteed, de keeper van Fortuna Sittard, Danny Wintjes. Danny, welkom. Ja, dank je. Danny had zich vroeger problemen om bij een sportvereniging te komen, financieel. Nee, gelukkig nooit. Dat is dus gespaard gebleven. Dus wat dat betreft hebben we weer altijd het geluk gehad altijd te kunnen sporten. Ja. Wie ging naar bij dich vroeger? We hebben het beetje van Brian en Mark-Jan gehuurd. Liggen ook vanaf 5, 6 jaar bij de sportclub? Of, Ja, een beetje een standaard verhaal. Dat begint op jonge leeftijd met sporten. En dat begint boete. Ik heb een tweelingbroer. En dan ben je altijd met elkaar aan de weer met de bal. En dat gaat langzaam naar het voetbalveld. En vandaar van telkens een stapje hoger. ja. En papa, je tweelingbroer is gespeeld in hetzelfde team. Dat was wel makkelijk voor papa, man. Jo. Moesten we alles dubbel kopen. Dus wat dan gaat, aan die lasten dubbel gaat. Ja, en dat was geen keeper. Nee. Dat was wel gunstig, anders had ze gelijk concurrenten. Dat is voor. Maar we hebben snel het veld ingestuurd. Wie had zich dat vroeger? Had zich dat naar topsporters, wie dicht dat naar keepers bijvoorbeeld? Dat zich daar ook echt tegenop keek, zo wie de jeugd dat toch vaak heet? Jawel, dat heb ik wel gehad. Dat is met name Edwin van der Sar geweest, dat voorbeeld van mij was. Geen verkeerd voorbeeld. Nee, dat denk ik. Zowel binnen als buiten het veld. Hele rustige persoon, dat beste ik ook. Dat ben ik ook, dat klopt, ja. En als keeper natuurlijk fantastisch. Ontzettend een mooie carrière gehad en ik denk op de mooiste manier kan afsluiten. Ja, dat wou ik dus net zeggen. Een hele lange carrière met hoogtepunten aan het einde nog. Dat is super. Danny, ik was eind van de eerste in de Jupiler League weer de stap heeft gemaakt om weer te gaan werken, om semi-prof te werken. Ja, klopt. Ja. Daar heb ze hier al over verteld, de vorige keer dat ze hier was. Wie gaat dat nog? Ja, dat gaat prima. Ik ben nu sinds een half jaar voor mezelf begonnen als zelfstandige. Dus dat is nu echt voor zichzelf? Ja. Dus die combinatie is nog fijner geworden en nog flexibeler. Dus daar deel ik de tijd neven het voetballen. Ja, die richt ik op mijn eigen onderneming en dat is nog idealer als wie het was. Ja, ik ben me dat voor aan het stellen, want als zelfstandige, eigen ondernemer, dat neemt toch al die zorgen met het veld op? Of is dat net de uitlaatklep voor dit? Nou, zo zit het bij mij niet. Ik vind het heerlijk om met 2 verschillende dingen bezig te zien. En dat is op het veld denk ik er absoluut niet aan. En andersom is het ook een mooie manier om af te schakelen. Ja, ik ben me dat op mezelf aan het projecteren. Dat ik af en toe de kop helemaal vol heb en dat ik dan denk van... Ja, dat zijn de kiekers ook wel eens dat ze denken, waar is de graaf mee bezig? Nee, ja, ik ga het voetballen als mijn hoofdtaak. En daarneven begin ik met het opzetten van mijn eigen bedrijfje. Dus wat dat betreft is dat nog wat voor prima bedrijf te doen. Danny? Ik heb een bouwkundig adviesbureau. Ja. En dan met name gericht op bouwkundig tekenwerk. Oké. Ja. En wem schakelt zich dan in? Welk bouwkundig tekenwerk? Welke branche? Dat kan de particulier zijn, dat kan de aannemersbedrijven zien. Het verzorgen van vergunningsaanvragen, bouwkundig tekenwerk, noem het maar op. TVL helpt dich winnen. Dat bedoel ik, jongen. Dat komt helemaal. We gaan het even Fortuna hebben. Het is natuurlijk een geweldige wederopstanding.
van die club. Was ze eigenlijk al nimmer weg te denken best onder die lat. Wie heeft zich dat ervaren, dat proces? Ja, dat is geleidelijk aangegaan. Sinds het begin van dit jaar worden de verwachtingen toch wat hoger. Toch wat belangrijke, wat ervarenere spelers binnengehaald. En dan komt de eerste helft van de competitie komt er toch niet echt helemaal uit. En Hoe ligt dat aan, hè? Ja, misschien toch te hoge verwachtingen geweest. Misschien toch een stuk veel nieuwe spelers wat zich nog niet pakte. Maar dan zorgde ze wel tegen het einde van de eerste competitiehelft zorgde ze tot er wat begon te groeien. We wonnen ook de laatste wedstrijd voor de winterstop toes van Willem II. Een heel belangrijke overwinning natuurlijk, ook voor het gevoel de winterstop in. Ja, en vanaf dan zien we gaan presteren. En, je hebt in de winterstop natuurlijk een paar fantastische aankopen voor Fortuna begrippen gedaan. Absoluut, ja. We zien een stuk ruimer komen te zitten in de bezettingen overal. Ja. Zowel achterin als voorin. Ja, en dat is toch de basis van het betaald voetbal. Schreurs en Van Zanen voorin en Oesta achterin. Oesta achterin. Dus op elke positie kwam er concurrentie. Jongens moesten gaan vechten voor een plek op trainingen. En als ze nu zoiets wat voor basiselftal, maar ook wat voor jongens erachter zitten, wat de druk erop houden. Ja, dat hield iedereen scherp en dat zorgt ervoor tot de prestaties daar zien. Ja, en met prestaties komt natuurlijk ook die verhoging van de sfeer. Dat zullen ze ook ongetwijfeld gemerkt hebben. Nee, dat is zo. Zolang het goed gaat, is het altijd positief. Fortuna wint weer af en toe. Fortuna leeft weer. Ik ben er 2 keer geweest kijken ook. Ik merk het zelf ook. Mensen vinden de weg weer naar het stadion. Maar mensen, wat het leukste is in de stad, spreken ook weer over Fortuna. Nu als net de burgemeester al aangegeven. Ja. Als grootste fan waarschijnlijk. Dat betekent ook dat ze meer aan de spelers getrokken werd. Dat lijkt me in elk geval, omdat je goed zo'n Diepdal, lijkt me dat heerlijk. Nee, ja, kijk, de eerste taak van is dus zorgen dat het met de club beter gaat of presteren. Ja, maar ik bedoel door supporters, dat ze op meer plaatsen moest verschijnen. Dat het leeft. Ja, iedereen wil iets met Fortuna doen weer. Ja, dat merk je heel sterk. Dat merk je dat er in de businessclub het wordt drukker. Iedereen is enthousiaster. Ik zelf woon in Landgraaf, dus een stukje van het zit er af. Maar ik zie een wildvreemden langs fietsen. Die zeggen, het vijandelijk gebied is dat. Maar voor een Fortuna supporter. Maar ook daar lopen heel veel mensen met een Fortuna hart. En daarin zien ze ook dat de club heel breed geworteld zit binnen de regio. Ja. En die fietsen langs, die schreeuwen, het gaat goed. Jong. En dat zijn dingen waar ons merkt dat het toch een opwaartse lijn in zit. Ja, maar dat geeft toch ook een heerlijk gevoel als voetballer. Als ze iedere week, wat ze ook metgemaakt, iedere week het gezeik, de ummerstrond over de geerkris, dan is dit een warm bad. Dat is het uiteindelijk ook voor die positieve reacties. En dat is alleen maar fijn. Ja. Hetzelfde als net met Mark-Jan. Roda heeft gisteren gevoetbald. Jij hebt gisteren ook gevoetbald. Op het moment van opname weten we helaas nog niet wat dat geworden is. Uit bij FC Eindhoven. Ja. Een ontzettend moeilijke wedstrijd. Maar ja, op dit moment denk ik, Fortuna kent in principe alles aan. Ja, we zitten in een ontzettend goede flow. En de enige wedstrijd voor de laatste die het verloren hebben is tegen Zwolle toes. En ook daar zat meer in. Dus daar zat ook meer in, ja. Dus we kunnen iedereen verslaan. En we moeten er ook voor opletten dat van iedereen ook kan verliezen. En dat hebben we de laatste weken goed aangetoond dat we daar waakzaam voorzien. Ja, en Eindhoven is gewoon een hele goede voetballende ploeg. Ja, we weten dus niet wat je tegen Eindhoven gemaakt hebt. Volgende week nog Go Ahead Eagles. Dan werd de eindranglijst opgemaakt. En werd gekeken of je de play-offs gehaald hebt. Wie leeft dat bij je? Ja, we zien natuurlijk van wie het gekomen. Ja, heel goed. We staan nu op een positie waar ze nou competitie zou hebben. En hoe ze dat zou kunnen spelen. Ja, nu ben ze ook in die situatie dat ze dat wil schepen. En dat ze daarvoor wil schoen. Dus het lijkt dus heel duidelijk dat ons doel is om die nou-competitie te houden. Er zijn ploegen die op dat moment verkrampen. Maar als ik daar naar kijk, denk ik van, er zijn een aantal spelers natuurlijk die de ene week beter zijn dan de andere. Maar er is toch een aantal leiders in die team die iedere week een bepaald niveau halen. Waardoor Fortuna wel eens echt die play-offs kost kunnen. Dan denk ik aan de Riks, aan de Boer en aan de Oesta. Ja, er zit gewoon nog heel veel ervaring in de ploeg. En we spelen van een heel herkenbaar systeem. Iedereen weet wat er moet doen. En van daaruit hebben we altijd jongens in de wedstrijd kunnen beslissen. Of dat nou Danny Hoes is, of dat Van Zaan is, of dat Schreurs is, of dat Gommans is wat erin komt, of dat iemand anders is. Er is altijd wel iemand die iets kan openbreken. Ja. Dus dat is een ontzettende kwaliteit van ons. En wat is dan het verschil met voor de winterstop? Wie Wim Dus, nu is 10 jaar uit. Wim Dusseldorf, die geeft ze eigenlijk aan straks in die betoog. Het ligt niet aan de trainers.
Nee, misschien deels. Kijk, het zijn allemaal kleine dingen die zijn samengevallen. De spelers die we erbij gekregen hebben. En een heel herkenbaar systeem of we zien gaan voetballen. We hebben een nieuwe trainer Maar had je gekregen. voor de winterstop speelde je toch ook een herkenbaar systeem? Of ben ik Ja, gek? maar we wisselden daarin toch wel wat vaker. En we passen ons daarin ook wel aan een tegenstander. En dat is nou niet meer? Dat is nou niet meer, nee. Dat is nu echt van eigen kracht, hoe het gewoon een beetje bluff. Ja, de verdediging en organisatie is gewoon heel helder. We spelen met een 6-blok, 4 mensen achterin, 2 mensen ervoor. En ja, dat steekt gewoon als een hoes. En de kunnen we weinig clubs komen erdoor. Ja, ik hoop dat je dat nog even volhoudt, Ja. want dan werd het nog leuk in die play-offs. Dat is misschien een Limburgs onderrondje Ja. kunnen krijgen. Nog volgend seizoen toe, wie zit het eruit? Wie zit er met 10 contract? Dat heb volgens mij nog gewoon door, hè? Nee, ik heb een aflopend contract. Oh. Net als heel veel spelers bij ons. En, Maar 4 doorlopende contracten, begreep ik. Ja. En, Dus de club zal alles aan het werk gaan stellen om de groep bij elkaar te gaan houden. En van daaruit naar iets moois te gaan werken. je hebt betere papieren als spelers om aan te schuiven als een jaar geleden. Dat klopt. Nee, ja. Het gaat goed. En laten we daarvan uitgaan. En de club ziet ook natuurlijk dat de prestaties er nu zien. Maar heel even, ik heb zo'n aflopend contract. Daar is het goed. Heb zich nog niet gesproken dan met de club? Jawel, we hebben gekald met elkaar wat de intenties zien. En daarin ben ik in afwachting wat de club me te bieden heeft. Dus wat dat betreft zien dat ook onderhandelingen die nu lopen. En dat zal we moeten afwachten. In principe willen ze weer. Ja. Dat is mooi. Ik hoop dat ze dat met veel jongens snel geregeld hebben. Dat het team een beetje bij elkaar kan blijven. Want, Dat zou heel belangrijk zijn. Ja. en wat mogen we dan volgend jaar van Fortuna verwachten? Nou, dan, als de lijn van de tweede seizoen zelf doortrekt, dan ga je ze gewoon top 8 spelen. En dat zou heel mooi zijn gedurende het hele jaar. Ja. Ik wens zich daar heel veel succes bij. Ik hoop altijd dat Limburgse clubs goed gaat. En Dick als vaste gast van het programma hoop ik zeker dat het goed gaat. Danny Wintjes. Dank u. En dan loop ik snel naar de tafel, want daar zit Lens Voorjans van MVV al op mij te wachten. Lens, last but not least, zeg ik dan. Welkom. Ha. Lens, ja, we hebben van iedereen een beetje het jeugdverhaal gehoord. Wie is 10 vooral in de jeugd? Enig kind? Of? Nee, ik heb nog 2 zusjes. Oh. Die sporten niet. Ouder of jonger? Jongen. Allebei jonger, ja. Nee, bij mij is het eigenlijk ook juist wie Brian Linzen. Op hele jonge leeftijd al begonnen met sporten. Op 4-jarige leeftijd ben ik in clubverband begonnen. Ook bij de Bambino's hadden dat bij ons. En sindsdien eigenlijk altijd aan sport gedaan. Ja. Genoemd naar Armstrong, gok ik? Nee. Nee, het niks met sport te maken? Nee, die niks met nerveuren? sport te maken. Nee. Oh, ja, ik dacht misschien of ze hetzelfde middel... Nee. Maar nee. Bij de Bambino's begonnen, zei ze net. Wie zocht Tine Zotterlichter voor u goed? Was dat de hele dag op het voetbalveld? Ja, eigenlijk wel, ja. Het was eigenlijk bij de Bambino's spelen is altijd heel vroeg. 9 uur, 10 uur zo gaat. En de oude was altijd met. Altijd komen kijken. En zelfs na het voetbal, mijn eigen wedstrijd, ging ik nog door. Ja. Ook dan, want dat had ik bijvoorbeeld voor je, dan bij die andere teams kijken of er niet einde tekort waren. Of dat ze als reservespeler nog met mocht, die hogere teams. Ik heb ook inderdaad dat ik zo wel eens meerdere wedstrijden gespeeld op een dag. Dat ik met mijn eigen team een wedstrijd had en daarna gevraagd werd om bij een ander team mee te doen als ze een maand minder hadden. Maar dat vond ik alleen maar geweldig. Ja, ik ook. En tegenwoordig zeggen ze dan, kijk goed, als goed sletter. Groeipijnen. Ja, maar dat had ik niet zo'n last Niks van. meer gewend die jeugd. Gewoon niet van het veld te krijgen. Dus. Hey, ik heb eigenlijk dit jaar die echte doorbraak bij MVV eigenlijk bijna vast in de basis. Zeg ik dat goed? Nou, Volgens mij heb ze in de 20... ik heb vorig seizoen eigenlijk alles al gespeeld bijna. Ik heb meer dan 30 Kijk. wedstrijden gespeeld vorig seizoen. Meer dan 30? Ja. Zo, dat presentator had zich slecht voorbereid. Ja, en dit seizoen is het eigenlijk wisselvalliger voor mij geweest inderdaad. Als basisspeler begonnen. In het begin ging het redelijk goed. Ik speelde wel op een andere positie, op hangend rechtsbuiten. Ja, dat wou ik dadelijk dat was voor mij in het begin nog wel het zoekende. Alleen ik denk dat ik daar steeds beter mijn wegen heb gevonden. Maar dat heeft ook wel eens geleid dat ik inderdaad op de bank belandde. En ik heb nu eigenlijk na de winterstop bijna alles gespeeld. En op een enkele wedstrijd na. En op Petit gescoord. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben eigenlijk na de winterstop gaan scoren weer. En dat is wat ik vroeger altijd heel veel gedaan heb. Alleen nu komt het er nog niet altijd even goed uit. Ja, volgens mij de laatste wedstrijd voor de winterstop, of tenminste, en ben ik ook toch geweest, op een bevroren veld. Half bevroren veld, toes tegen Willem II.
Dat was na de winterstop. Was dat de eerste na de winter? Eerder- Ja, dat was de eerste na de... Ja, dat We klopt. met 3 wonnen inderdaad. Ja. Er waren er volgens mij 2 van dich. Ja, dat klopt. Ja, Ja. kijk, die heb ik toch wel metgepikt. Daarbij gaf ze die toorinstinct, want er waren ook 2 keer dat ze echt op de goede plek de bal eindelijk van 16 meter en eindelijk iets dichter bij binnen schoot. Dik best volgens mij een echte 10, of niet? In principe wel, ja. Ik heb eigenlijk altijd op 10 gespeeld. Ja, dan weet ik gewoon de bepaalde looplijnen en dan kan ik gewoon op het juiste moment altijd de diepte kiezen. En dat is wel een sterk punt voor mij. Het diep gewoon vanuit het middenveld en eroverheen gewoon. Een beetje wie Logs tegen Amersfoort Wim heeft zo als voorbeeld. Nou, ik denk wel dat ik weet hoe snel dat wilt. Maar ik denk wel een beetje type wie Willem Jansen. Ja, daar wou ik inderdaad naartoe. Het gevoel hebben voor het juiste moment en dan echt. Heb je ook dat loopvermogen? Denk ik wel, ja. Ja, want ik heb Willem vroeger nog getraind en hij had toen onder mij echt geen loopvermogen. Dus die trainers na mij hebben het erg goed gedaan. Dus ze altijd met de hand op de knie. Nee, tegen mij zeggen ze wel eens dat ik te vuil loop eigenlijk. Dus ik denk niet dat dat aan ligt. Dat is Van der Leur, Dravertje noemde het vroeger. Ja. Ik moest nu noodgedwongen vaak op rechts, hangend op rechts aantreden. Wie lastig is dat? Want eigenlijk hetzelfde verhaal als Brian Linssen bij VVV. Werd er ook van verwacht na de winststop een aantal keren hangend op rechts. Ja. Nee, ik ben niet echt een speler die echt pijlsnel is en een geweldige actieneus heeft. Dus ik moet het eigenlijk meer vinden vanuit de combinatie en op het juiste moment diep gewoon. En ja, daar zoek ik het meer in en gewoon op het juiste moment bij de spits bijsluiten. En ja, dat is eigenlijk hoe mijn kwaliteiten liggen. Maar ik had het al met Brian over voor de uitzending. Dan is het makkelijker als ze vanuit hangend linkskins komen met die rechter bij naar binnen. Precies, dat is ook wel wat ik ook wel fijn vind inderdaad, om ook op links te spelen. Alleen we hebben 2 linksboetes die het gewoon nog heel goed doen. Dus rechts is eigenlijk vrij. We hebben niet echt een rechtsboete. Ja. En met dit soort gevallen, wie gaat René Troster maar om? Ligt hij dicht uit praten met dich? Ja, we hebben dit seizoen heel vaak gesproken over de positie rechtsboete of rechtshangend. Van wie niet komt ze naar binnen, wie niet blijft ze boeten. Dat zijn allemaal punten die wel voor mij allemaal nieuw waren, omdat ik eigenlijk niet op die positie gespeeld heb. Maar ik denk dat dat wel steeds beter gaat. De best ontzettend jong nog, 21 als je het goed hebt. Dit is eigenlijk allemaal bagage die ze al metneemt in die verdere carrière. Op deze leeftijd al die posities. Ja, dat klopt. Ik denk dat het voor mij ook heel goed is dat ik ook eens kennis maak met andere posities. Ik heb eigenlijk altijd op 10 gespeeld. Dus het is ook eens belangrijk om op andere posities te komen te spelen. En dat is misschien voor mij ook alleen maar goed. Ja, ik ben nog even terug aan het denken aan dat jeugdsportfonds. Wie zucht die rol voor het jeugdsportfonds als ambassadeur? Nou ja, natuurlijk een voorbeeldfunctie. En ik denk dat het gewoon... ik vind het zelf ook heerlijk om te sporten. En dan moest er niet aan denken dat kinderen heel graag willen sporten, maar het niet kennen. Dus ik denk dat is bizar dat dat überhaupt bestaat. Dat is je binnen je voorstellen. Inderdaad. Ik moet zeggen dat ik daar van tevoren ook niet echt zo bij stil heb gestaan. En dat dat eigenlijk echt pas is gekomen wie ik meer informatie over kreeg, zeg maar. Maar het is toch wel schrikbarend eigenlijk dat 22.000 kinderen niet kunnen sporten in Limburg. Wat ik mooi vind, ik ben nog hartstikke jong. En ik weet dat ik nog niet echt een vet contract heb. Dat ik hem straks nog allemaal wel. Maar toch heb ik al gezegd van... Hey, ook ik steun voor €250 per jaar een kind. Zodat een kind ook namens mij kan sporten op persoonlijke titel. En zoals ik net al zei, het is gewoon geweldig om te kunnen sporten. En dan moest er niet aan denken dat kinderen niet kunnen sporten. Dus ja, ik draag daar geen ramp bij om een kind te laten sporten een gans jaar lang. Nou, ik vind dat klasse van dich. Dat waren het positieve. Nu gaan we een beetje negatieve. Want we gaan het over de prestaties van MVV de laatste tijd hebben. Ja. Die zijn gezakt een beetje weg op de ranglijst. Je verliest meer dan dat je wint. Ligt dat aan het ontbreken van Tommy Dame en George Verdelle? Dat speelt wel mee inderdaad, maar we hebben ook zonder Tom Dame en zonder George Verdelle hebben we ook overwinningen geboekt. Alleen nu is het gewoon een heel belangrijke fase en dan merk je gewoon als er nog een aantal spelers wegvallen, zoals bijvoorbeeld tegen Den Bosch, dat we gewoon heel veel spelers missen, door onder andere blessures, schorsingen. Ja, dan krijg je tegen Plug wie Den Bosch gewoon heel lastig. Dan zijn de vastigheden eruit? Of wie moet ik dat zien in lastig? Ja, bepaalde vastigheden die zien er zeker wel uit, dat klopt ook wel. En, maar het is gewoon, de verwacht heel veel van jongens, bovenaan ze onder Igor eigenlijk, verwachten ze gewoon heel veel. En misschien is dat ook wel niet reëel.
Omdat er gewoon heel veel jonge jongens dan moeten staan eigenlijk. Want we hebben bijvoorbeeld Sven Braken, pas terug van een knieblessure en hij stond tegen Den Bosch, moest hij in de basis spelen door niet gedwongen eigenlijk. Dus ja, dan zie je wie klein de bezetting eigenlijk is. En dan missen inderdaad jongens wie Sjors Verdel en Tom Dame. Ja, ook bij MVV weten we niet wat je gisteren gemaakt hebt tegen Cambuur op het moment van opname. Het is wel een ontzettend belangrijke wedstrijd. Wilt je nog play-offs halen, moet je bijna winnen. Ja, ik denk dat wel verwacht wordt van ons inderdaad. We willen voor play-offs halen, dan moeten we wel dus is nu iets, dat werd van ons verwacht. In de zin dat voor play-offs nog willen halen, zal ze die wedstrijd moeten winnen inderdaad. Maar jij hebt een fantastisch publiek in Maastricht, wat in grote getalen ook altijd komt. Ja. Maar dat ligt natuurlijk ook in een bepaald verwachtingspatroon. Nee. Ja, ik denk dat in Maastricht altijd wel geweest is. Dat supporters verwachten eenmaal gewoon heel veel. Maar als ze bekijks boven vandaan komen, dan heb ik af en toe nog wel eens gehad van verwacht je niet, het gaat te veel. Maar ik denk als ze eenmaal de kans hebben een play-offs te halen, dan moesten ze er ook volledig voor gaan. En dat hebben we vorige week ook gezegd. Dat we gewoon, toen we echt het moment dat we ze hadden van oké, we moeten er voor gaan, we hebben nu de kans. En helaas hebben we die wedstrijd verloren van Go Ahead Eagles. Maar ik denk dat alle kansen nog goed open liggen. Ja, je stond eindpuntje achter om play-off plaats. Alles nog in eigen hand. Nogmaals, we weten niet wat je gisteren tegen Cambuur hebt gedaan. We laten ons verrassen. Is het seizoen mislukt als jij de play-offs niet haalt? Nou, dat denk ik niet. Kijk, play-offs is voor ons een leuk toetje. Maar ik denk, vooraf hadden we gezegd, als we gewoon een zorgeloos seizoen kunnen draaien en we kunnen in het midden kunnen voor ongeveer spelen. Met het oog naar na-competitie, dan doen we het prima. En ik denk dat we nu ook stom wat we van tevoren gedacht hadden. En natuurlijk spelen we geen na-competitie, maar het is niet een must van veel moeten na-competitie spelen. Nou, ik wens je er toch heel veel succes bij. En ik hoop dat MVV de ploeg een beetje, ook toch geldt van de ploeg een beetje bij elkaar houden. Wie ziet het er bij u goed met aflopende contracten? En, er zien een aantal, dat van Dichtloop door. Dat van Michelop nog een jaar door, inderdaad. Ja, er zien een aantal aflopende contracten. En, Tom Dame, niet geheel onbelangrijk. Onder andere, ja. Maar er zijn nog heel veel contracten die nog lopen. Dus dus even afwachten wat allemaal gaat gebeuren. Trainer blijft dan nog een jaar? Ja. Kent ze het goed met René? Absoluut. Nou. René is een toptrainer. Steeds toch weer een uur. Doe hem de groeten van mij. Ik bedank dich voor de komst hier naar de studio. Ik bedank u toes alvast voor het kijken, maar dat doe ik niet voordat ik nog een keer afscheid genomen heb van de 4 gasten vandaag. Namens Rode JC, Mark-Jan Vladeres. Ja. Namens VVV, Brian Linssen. Namens Fortuna Sittard aan de bar, Danny Wintjes. En namens MVV, Lens Voorjans. Volgende week. Dat mag. Volgende week zijn we terug met een nieuwe sportarena. En dan schuift de trainer van VC Weert met een speelster aan. Dan weten we of ze de beker gewonnen hebben. En de trainer van Rode JC, Harm van Veldhoven, is te gast. Bedankt voor het kijken. Prettig weekend. Geert, tot volgende week. Hoi. Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep.